ik zeg maar. Ja. Er zien misschien wel toch nog mensen die erin geloven. Ja, hij gelooft erin. In oranje. Ja, hij gelooft erin. En geloof sticht er ook in. Nou, ik weet het niet. Nee. Nee, ik vertrouw er niet zo in. De meeste, als het erop aankomt, dan laten ze liggen. Maar is hem dat trouwens door? Ja, dat is Cruijff. Johan Cruijff, die had er eens een keer een brief gestuurd. Je hebt gewoon Johan Cruijff aan de moor hangen. Ik zal het even laten zien. Dus die man, Bert, die nu aan het wandelen is. Een keer, mijn man had ook eens een hartoperatie gehad. Ja. En daarna had hij dat gekregen. Hij had er dan een brief gestuurd naar Barcelona toe. En dan hebben we er nog de ruimte teruggekregen met de handtekening. Nee. Moet ik dat heel even voor de camera halen? Ja, zeker. Is wel grappig dat het in het Spaans heeft geantwoord. Ja. We hadden het opgestuurd, maar een hele tijd erna pas kreeg ik pas een bericht terug. Nou, we hadden er niet meer aan gedacht en dan kwam de brief pas. Geweldig. Ja. En ondanks het feit dat ze de naamplaats verkeerd hebben geschreven. Hij had een brief opgestuurd, Johan Cruijff, Barcelona. Hij wist geen adres of niks. Ik zeg, dat komt nooit van zijn leven aan. En ja, en toch is dat goed gekomen. Nee, ik bedoel wat ze teruggestuurd hebben. Ja. Want er staat ook adres op in Beet. Ja. Niet in Beek, niet in Neerbeek, ja, ik maar snap in het Beet. ook niet, maar we hebben hem toch teruggekregen. Bert Hoppers. Ja, ik ken me nog een... Ja, hij deed iedere jaar. Als dat te doen is met voetballen en zo, dan gaat dat versieren. Oké. Ja. Daar hangt... Is dat Of iedere jaar, om de 2 jaar, of met WK en met... Daar hangt ook nog een voetbalsjaal aan de... Dat is van de voetbalclub hier, van Nervee. En dat is toevallig ook oranje. Dat is ook oranje, van de plaatselijke voetbalclub. Is ze een trouwe... Oh. Is ze een trouwe supporter? Ja. Is dat nog zo'n man die iedere woensdag of iedere zondag naar het eerste elftal gaat kijken? Dan gaat hij kijken. En dan gaat ook nog Fortuna. Ja, niet altijd. Ik ga er af en toe en tussendoor. Oké. Ik kijk ook naar het voetballen zelf. Dus, en hoe Zal ik hem weer aan die geven? Ja. Hey, Ja, hij zal zo terugkomen. Ik weet niet of je hem nog wilt spreken. Ja, nou dan... Weet ze, Fini, als het zo moet zien, dan komt hij... Terwijl de camera nog loopt, komt hij dadelijk heen aangelopen. Misschien gaat ze vast op de... ik weet het Mensen schiet vast op de oetie. Ik denk niet, of ik heb van deze kant of ik heb hier van de berg af. Ik weet niet precies. Is ze met het hondje wandelen? Nee, dat hebben we niet meer. Het hondje is helaas overleden. Ja. Hey, en Denise en Chantal? Denise, dat zijn de dochters, maar die zijn inmiddels toe gezoet. Okay. Dus het dorpje is nog altijd hier blijven rond. Maar zijn die een beetje in de buurt gebleven? Chantal woont in Geleien, de oudste. En Denise woont hier in Nerbik in de Nou. Dus... In de Laathuisstraat. Dat vindt mama natuurlijk leuk, hè? Dat de dochters in de buurt zijn gebleven. Ja. En heb je echt een moeder-dochter contact? Iedere dag even bellen of vanmorgen nog even een boodschappen gaan doen. Met de jongste. Ja. Leuk. Toch wel geregeld. Ja. En best je ook al oma? Oma, 4 kleinkinderen. Alsjeblieft. 4 jongens. 4 jongens? 4 jongens. De jongste is 2 en de oudste heeft ook 2 jongens. En wie oud zijn die? De oudste is 18. En dan de jongste is 11 of... Ja. Nee, dat is er 9. 9? Ja, maar dan weer van die andere dochter. Oké, maar komen die dan nog wel... Ja, die komen geregeld. Ja? Ja. Leuk. Ja. Wat ruik ik? Ben je soep aan het maken of zo? Nee, ik heb bami gemaakt. Oh, bami. Dat ruik je misschien ook. Oké. En eet je 's middags altijd weer? Nee, s'avonds. Oh, s'avonds? Ja. Dus die moet nog gegeten worden, den bami? Oké. Ja, Hé, maar even terug, hè, naar Oranje, hè. Ja. Vindt zich dat ook leuk om te kijken? Ik kijk wel. Ja? Maar ik maak me toch niet zo gek over. Oké. Ik laat het gewoon op me afkomen. Nou, omdat ze zegt dat Tien Bert ooit een hartoperatie heeft gehad. Ja, hij heeft er gehad, ja. Maar hij is wel rustig op dat gebied. Het is niet meer zo... Oké. Ja. Maar is het verder goed met hem sinds de operatie? Ja. Oké. Ja. Maar hij heeft wel verschillende dingen nog gehad dan hoor. Maar op dit moment gaat het goed. Oké. En is Bert Emes die gewoon lekker toes op de bank dan door de wedstrijden kijken? Ja. Okay. Ja, kijk eigenlijk veel voetbal zo. De Fortuna, ja, dat is nu allemaal even afgelopen. Maar nu dadelijk begint dat weer, hè, met het oranje.
gelukkig dat er een toernooi is, hè? Nou, dan heeft er wat langer voetbalplezier. Ja. Hey, en wat doe je hier? Wat zijn die hobby's? Ik kijk naar Max. Formule 1. Samen met mijn oudste dochter. ik dacht omroep Max. Nee. Dat doe ik ook. Nee, niet omroep Max. Oké. En dan geeft Bert niks om? Nee, dat geeft er niks om. Dat vindt er niks aan. Wat grappig. Zij heeft rondjes rijden, dan zeg je, met de bal gaat ook van dijk naar dijk. Ja. Zeg of ik nu zo rijd of de bal gaat van dijk naar dijk. Oké. Ja. En wordt zich al een Max Verstappen liefhebber voordat de wereldkampioen wordt? Ja. Vanaf dat er eigenlijk met 16 jaar, weer toen de eerste keer had gewonnen van Barcelona. Toen had er nog geen rijbewijs. Nee, daar hadden we nog geen rijbewijs. Maar ik denk Barcelona was de eerste wedstrijd die je won. Ja. En toen ben ik gaan kijken. En denk ik, dan moet je eens even in de gaten gaan houden. Dat vind ik wel leuk. Oké. Ja. En welke van de 2 dochters is dan de oudste, die kijk ook. Okay. De jongste niet, die kijkt dan, daar geef ik niks om. Die geeft er niks om. En kijk je dan samen ook wel Ja, eens? het is gewoon samen met Chantal. Een beetje Chantal-tours kijken. Oké. Bij de oudste. Chantalke? Chantal, ja. Of ze is Chantalke wel eens? Chantal. Oké, en dan zit je door met z'n tweeën? Zit je ja, door lijn te kijken? Ja, en de zoon van haar, jongens. Oké. Maar het is niet zo dat je het hoes gaat versieren, net zoals Nee, dat doe ik niet. Daar hangt toch geen vlag goed? Heb ik toen wel uitgehangen weer wereldkampioen is geworden. Ja. Maar dan heb ik de vlag uitgeleend, die heb ik naar me teruggekregen. Oh. En wie is die uitgeleend toen? En de dochter zelf. Die is toen naar de Formule 1 gaan kijken in België. In Spa? Spa, ja. Oké. Hey, en even dan terug naar de meest legendarische race ooit, hè? Ja. Van Max toen de wereldkampioen wordt. Wat dat was de eerste. Ja. De eerste, dat was spannend. Hamilton op de valreep verslagen. Ja. Weet ze nog wat er toen met dit gebeurde en met Chantal? Ja, we zaten op de bank en eerst dacht het wordt niks meer. Dan loog het toch af. Ja. En toen in één keer, ja. Ja, dat waren natuurlijk... Maar ziet je door de kamer gerend? Nou, ik heb wel gesprongen, moet ik zeggen. Maar niet gerend. Ja. En nou is het even... het is een beetje minder. Ja. Ja. Is dat... Die anderen komen beter op, vind ik. Wie Norris, Lando Norris. Wordt het sterker. Ja, maar ja, dat is wel spannender nu, vind ik. Ja, want dat want was... als er weg is, ja, dan is het niet meer. Nee. Ha? En dan moesten we wachten tot er binnenkomt. Maar nu vind je het wel spannender als het een beetje tegen één opgeeft. Okay. Het puntenverschil net zo groot is. Stel nou, Vinnie, de zou eens een keer Max Verstappen in het echt mogen ontmoeten. Ja. Wat zou je hem dan willen vragen? Ja, dat weet ik gewoon niet, hè. Zou je niet weten. Wat denkt ze denkt ze dat ze met de mond vol tand zou stonden? Of denkt ze dat ze nog wel een paar woordjes uit kunnen brengen? Nou, ik zou dat eerst even op afstand bekijken. Ben ik direct... Kumper daar? Ja? Je zit aan mijn huisje. Knippel op huisje. Alleen! Niet alleen. Ja, zussen. Oh, kijk. We hebben nog 20 seconden. Nee. Hey Bert. Dag jongens. Goeiedag. Dag jongens. We zeiden net tegen Fini, als het zo moet zien, dan kan Bert nog terug van zijn wandelingetje voordat onze tiet erop zit. Ja, ik heb het ingekocht. Normaal loop ik meer. Hij is een vuurgevoel. Ja. Ja? Ja, een paar van die duurste mannetjes. Nou, dan ja, dat is mee. Maar nu we dich toch nog even te pakken hebben. Prachtig versierd trouwens. We weten al van Fini dat is tegen een echte diehard oranje fan is. Dat is zich er ook echt in geloofs. Dus ja, toch nog... ik ben nog in Amerika geweest. Waar ben je geweest? In Amerika. 94. Florida. Oh, banaan. Ja. Met een vriend van me. Maar dat was toch 3 keer niks toen? Ja, maar dat wordt de wereldkampioenschappen, hè? Florida. Met wie was toen bondscoach? Oh, dat vond je niet gek. Was dat Hiddink? Dat is een Vereneu. Of Beenhakker? Ja. Ik ging natuurlijk aan de race ook met de pretparken erbij, hè? Oh. Disney World, Kijk. Sea World. Ene dag voetballen, ene dag pretpark, ene dag voetbal. Maar prachtig. En het ganse vlieg. Dat ze nog terug is gekomen, Bert. Oh ja, dat is natuurlijk... de hangen vast. Ja.
Dat wordt een Vleemsje van Martin Heer. Wordt ganz versierd van binnen. Oranje. Ik heb daar nog eens een zonnebril van. 1994. Ja, de jongen wat met geweest is, leeft niet meer. Oké. Leeflu, tot slot dan. Ja. De tip Ja. van diehard Oranje fan Bert Hoppers uit Neerbeek. Wat gaat het weer? Weren we Europees kampioen of Ja, niet? Ja? ja. Maar dit is nog niet alles. Ik moet nog het erbij doen. Wat? Dit is nog niet alles. Is het, nee? Nee. Ik heb het vroeger altijd gans. Pak dat schrijvensvien in de laai. Dat je even laten zien. Een paar seconden. Ja, de titel zit erop, Bert. Ja? Ja. We kijken boete de Ja, opname ja, en schrift nog even. Ja. Maar dan wil ik wel nog even weten van wie is de tegenstander van Oranje in die finale en wat is de einduitslag? Duitsland. Duitsland. En wat is de Veer einduitslag? hebben toen verloren en nu verlost het prijs. Oké. Dat is nog in Ja, ja, maar dat was het WK, hè? ja, maar in de 74. die 14 blijft hangen. Oké.